Dus nu gaan we de nieuwe Meguiars Tyre Shine en Tyre Coat. Dus hoe gaan we die aanbrengen? We gaan die half aanbrengen. En als je nu al ziet, zo was het ervoor en zo is het met Tyre Shine en Meguiars. Dat is de Tyre Shine van Meguiars. We gaan nu doen de voorste banden, dat jullie nog eens te goed bekijken. Dus schuren voor gebruik. Een snelle beweging over de banden. En als je ziet, alles is mooi gelijk gestreken. Zo was het ervoor. En zo is het met de Tyre Shine van Meguiars. Blijft ook wekenlang op je wagen. Op de banden beter gezegd. Voilà, deze banden zijn terug als nieuw.